Goeie en welkom bij Noorderwien Live, het muzikale dwarsplay van Friesland. Je hoort mij optredens van Ella en her man. In verband met de vaststelling Pianohuis. We gaan optreden van Berend Riemsma en zijn band in verband met zijn eigen album. Maar we beginnen met De Loren. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Bij Willem de Vries. De zon maakt je haar goud. De maan weet waar je gaat en wij blijven zweven. Het is alweer veel te laat. Geen mensen meer op straat en wij blijven kleven. Blijf hier, want ik blijf hier. En we hebben nog zoveel te doen, maar we blijven. Ga niet, want ik blijf hier. En de dingen komen later wel nog even. De wind danst door het gras. De galm klinkt waar je was en wij zijn vergeten. Ik proef het zout in de lucht. We zijn de stad weer ontvlucht en wij blijven even. Blijf hier, want ik blijf hier. En we hebben nog zoveel te doen, maar we blijven. Ga niet, want ik blijf hier. En de dingen komen later wel nog even. Blijf hier, ga niet. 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 Is prima, ik sta hier goed in rood gloed. De ogen die ik ontmoet zijn van steen. Het denken gaat wel door en de stroming is een dans. Terwijl jij naar voren kijkt, zak je naar beneden. Alle ramen vliegen open, maar je houdt je deur gesloten. Wanneer stop je nou met rennen? Mijn armen zijn hier. Jij zoekt de rust op, maar je kan er niet tegen. We blijven samen dansen tot het verlangen mij verdooft. Je wangen worden roder, ze raken me. En jij verdwijnt zodra het heter wordt. Alle ramen vliegen open, maar je houdt je deur gesloten.
stop je nou met rennen? Mijn armen zijn hier. Ook al is er soms wat rook, soms wat rook. Ook al is er soms wat rook, soms wat rook. Mijn armen zijn hier. Ik loop altijd met verlangen, ik versta de rest niet meer. Blijf maar doorgraven, maar de bron is niet in zicht. Misschien de gok maar wagen, want buiten is het licht. Dat zit ook in jezelf, breek de regels en krijg weer zicht. Oh, ik heb heimwee naar een plek die niet hier is. Oh, het gaat weer mis, het is nog net licht. Ik dobber door de dagen, ik voel het gewicht. Ik voel het aan me knagen, maar blijf waar ik zit. We vallen op de grond hard, we vallen op de grond zacht. Het gras is als een laken, de sterren hier vannacht. Steeds hetzelfde, maar net wat anders. Deze stad maakt me traag en ik verander. Ik zie de hemel, die houdt zijn waarde. Maar ik ken alle gezichten die naar me staren. Het wordt hier maar niet anders en mijn glas half vol. Kijken door de ruiten waar het leven brandt. Bang om te vertragen, want ik wil meer dan dit. Dat zit ook in jezelf, breek de regels en krijg weer zicht. Oh, ik heb heimwee naar een plek die niet hier is. Oh, het gaat weer mis, het is nog net licht. Ik dobber door de dagen, ik voel het gewicht. Ik voel het aan me knagen, maar blijf waar ik zit. We vallen op de grond hard, we vallen op de grond zacht. Het gras is als een laken, de sterren hier vannacht. Steeds hetzelfde, maar toch wat anders. Deze stad maakt me traag en ik verander. Ik zie de hemel, die houdt zijn waarde. Maar ik ken alle gezichten die naar me staren. De dagen worden dagelijks herhaald, de dagen worden dagelijks herhaald, de dagen worden dagelijks, dagelijks. De dagen worden dagelijks herhaald, de dagen worden dagelijks herhaald, de dagen worden dagelijks, dagelijks. De dagen worden dagelijks herhaald, de dagen worden dagelijks herhaald, de dagen worden dagelijks, dagelijks. De dagen worden dagelijks herhaald, de dagen worden dagelijks herhaald, de dagen worden dagelijks, dagelijks.
Ja, ze won de kleine prijs van Friesland. Ze kwam in kwart mei nieuwe EP uit onder de titel Je hebt het. En dat is gewoon een leuke electropop-band ja, uit Friesland en uit Greensland zit ik hem er even bij. Lisa Bloem, de beste jongeres van de band. Stel eerst de band even voor. Ja, Richt de Westerman op synth, Giel Schilder op gitaar en daarachter Daan Noordhoek op drums. Hoe lang besteed je hem eigenlijk al als band, De Loren? Ik denk 5 jaar ongeveer. 5, 6 jaar. En hoe ben je bij elkaar gekomen? Voor het moment dit idee, Nederlandstalige electropop te maken? We zijn als Engelstalige band begonnen met akoestische gitaar en een normale basgitaar. Maar we hebben ons ontwikkeld tot dit eigenlijk. Is dat gewoon toeval? Dan gewoon eens een keer zitten te pingelen en maar eens zien wat het wordt. En dan eerst denk je, dat is leuker. Ik merkte dat ik mezelf niet heel goed kon uiten in het Engels op een gegeven moment. Dus toen ben ik gaan schrijven in het Nederlands. En ik heb dat laten horen en toen is het steeds gaan rollen. En toen dacht ik, dit moeten we gewoon uitbouwen. Dus, en toen kwam Richter erbij en toen werd het Sinds. En toen het ging het gewoon leven. Dus koest de meeste teksten, hè? Wat zei je? Jij schrijft de meeste teksten. Ja, klopt. Ja, ik schrijf alle teksten. Ja, want is het al je begonnen bij de teksten en de schroewerij ervan? Of wist je echt wel van doel om in een band zitten te gaan? Nee, ik ben heel muzikaal opgevoed, dus het begon wel bij muziek. En op een gegeven moment moest ik voor een theateropleiding zingen voor publiek. En toen is het gaan rollen dat ik dat ook wel live wou doen. En toen ben ik gaan schrijven en zo is het gegaan. Nooit bang voor het publiek, West? Dan denk je van, dat vind ik eng. Nee, want ik ging ook een theateropleiding doen. Dan kan je dat ook niet erbij hebben. Dus nee, dat niet. Ik neem naar een collega Giel, medeoprichter van deze band dus. Ja, dat klopt. Ja, En doe dus onder andere het artwork, hè? ja inderdaad. Daar ben ik druk mee bezig geweest de afgelopen tijd. Ja. En dat kunnen jullie nu nog niet zien, maar vanaf volgende week wel natuurlijk. Ja, maar dan komt je mee uit, hè? Ja, klopt. Ja. Hoe doe je dat met het artwork? Past er bijvoorbeeld een tekst van Lisa erbij? Dan denk je, ik laat me daar toch inspireren? Of had je gewoon losstaande ideeën? Was er gewoon ja aan worst? Eigenlijk een beetje allebei. We zorgen wel in ieder geval dat het artwork in ieder geval een cryptische verwijzing is naar de muziek. En we hebben bij elke single ook een artwork. En die komen nu allemaal samen in die EP. En die heeft ook een eigen artwork. Ik laat het ook bewegen, dus we hebben ook bewegende visuals. En ja, druk mee bezig geweest. Hier is ooit bedenken dat deze band zich zou ontwikkelen zo. Nee, wat je hem nou door. Nou, toen we begonnen niet, denk ik. Maar dat hadden we wel gedroomd. Dus we zijn wel echt heel erg blij hoe het nu gaat. En we kunnen nu eindelijk weer een beetje los natuurlijk naar wat er allemaal gebeurd is de afgelopen 1,5 jaar. Dus ik denk dat we heel erg tevreden zijn. Hoe belangrijk is het winnen van die kleine prijs, West? Ja, dat is heel belangrijk geweest. Want we hebben ook daardoor Hit de Noord mogen doen. Ik denk dat veel mensen dat wel kennen die een beetje de muziek... Een soort begeleidingstraject is dat, hè? Ja, klopt. En daar hebben we echt ontzettend veel aan gehad. We hebben heel veel mogen spelen. We hebben ontzettend veel professionele hulp gekregen daardoor. En ik denk dat we zonder Hit de Noord en dus ook de kleine prijs niet hadden gestaan waar we nu zijn. Dat denk ik niet. Dit weekend is namelijk de finale weg. Voor de 34e keer trouwens. Dus je past niet in een hele mooie traditie. Want je hem had dus won. Even naar de EP. Is dat een heel proces geweest om die te matchen? Of voelde dat? Ja, ik denk het. Ja, het is zeker wel een proces geweest. We zijn eigenlijk heel blij dat hij nu uitkomt. Want het heeft natuurlijk ook wel eventjes wat voet in de aarde gehad. Maar ik denk dat het een hele goede timing is dat we er nu mee komen. En ik ben heel benieuwd wat de mensen ervan vinden. Dus dat willen we ook heel graag horen. Dus schroom niet om ons eventjes te laten weten als je hem koopt. De Loren, net 40 dames en heren. Het is een geweldig band. Ik ga nog 2 noemers voor uw spelen hier. Je hebt het. Zeker. Teksten maar net de bord uitlezen vind ik altijd. Want daar maakt je vooral hoe nadenken en misschien de harker wel. Maar ik is een tipje van de sluier. Heilige van werd het een beetje hoe geert? Ja, het is een soort reis door ervaringen, een soort dagboek. Veel zelfontwikkeling en reflectie verstopt in nummers. Eigenlijk heel persoonlijk dus. Ja, klopt. Heel persoonlijk. Ja. Is dat net eng? Ik bedoel, eerst de band en dan vervolgens naar het publiek daar om dat te jongen? Nee, ik heb daar echt geen moeite mee. Nee, ik vind het juist wel leuk. Een echte artiest. Ja, denk het. Welk nummer ga je hem doen? Wat zei je? Welk nummer ga je hem nou doen? Wij gaan nu jagen. Onze nieuwe single. Ja. Dames en heren, De Loren in Noorderwien live. We schuiven door. We zijn verloren gegaan. Ik heb het voor je klaargelegd.
Maar de dag gaat voorbij, al dans je nu je schaduw na. Ik ben een ander voor jou, waarheen je wou. Het grijs is er nu wel vanaf. De wolken kleuren paars. Ze schuiven door en jagen elkaar. De wind gaat door. We blijven aan de kant staan. Wil dat mijn ogen open gaan. Je dwaalt maar door. Jouw wereld blijft bestaan. Totdat de lucht je verder blaast. Ik ben een ander voor jou, waarheen je wou. Het grijs is er nu wel vanaf. De wolken kleuren paars. Ze schuiven door en jagen elkaar na. Daar sta je dan. Je probeert nonchalant te doen, maar ik ben je voor. Daar gaan we dan. We weten allebei hoe dit schip strandt, maar zijn nog niet klaar en rennen er onderdoor. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Jij voelt het ook, je wil er niet aan denken, maar ik heb
schijn op, omdat dat lekkerder voelt. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Morgen komt het donder, dan weet jij het weer. Morgen is pas morgen, zoek me nog een keer. Morgen komt het donder, dan weet jij het weer. Morgen is pas morgen, zoek me nog een keer. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Ja, te gekke band. Nederlandstalig, electropop. En dat komt voor een groot deel ook nog uit Friesland wij. Zeker de jongeres is Liewaarder, om het zo maar zo te drukken. Lisa Bloem. Ja, wat een beetje hier opgegroeid, hè, in Ljouwert. Liewaarden. Klopt helemaal. Ik ben echt een luwade. Ga je ooit nog een wagen om in het Liewaarders te jongen of niet? Nee. Geen seconde. Nee, is niet mijn taal. We hebben alleen maar dus toen vooral bij de teksten dwaande best. Is dit al je autodidact als je dat zelf onleert? Of hast direct nog, want toen hast popacademie die en hast je direct nog een studie van gewoon bijvoorbeeld om die teksten te schrijven? Nee, je had wel in bepaalde jaren had je er wel wat dingen over. Lessen bijvoorbeeld bedoel ik. Met opdrachten, waardoor je wel wat meer mee bezig ging. Maar ik heb vanuit de basisschool ben ik eigenlijk al begonnen. Heel veel verhalen geschreven en nooit gestopt. Dus ik was al met taal bezig. Maar het begon bij verhalen dus. Ja, gewoon echt verhalen verzinnen. Dagboeken schrijven, veel lezen. Veel met taal bezig. Hoe gaat het eigenlijk? Want er kost mij een soort idee. Is dat al een tekst die helemaal clear is? Of goest het just in de groep bij de band? Zo van jongens, we moeten nog wat kneden. Want het moet ik geschikt wijzen van een noemer natuurlijk. Hè, om de muziek op te zetten. Ja, tuurlijk. Dat is het ook niet altijd. Meestal kom ik met een tekst en een stukje akkoorden erbij. En dan maakt de band het eigenlijk af. Dus dat is heel prettig. En soms heb ik alleen een melodie en verzin ik de tekst ter plekke bij een repetitie bijvoorbeeld. Dus dat verschilt nogal. Maar alles wat we doen werkt vaak wel, dus dat is heel fijn. EP komt haast uit, na je week om correct te wijzen, onder de titel Je hebt het. Ja. Wat is zo dat hele project? Want binnen het verzamelijk versjes van een langere tijd of ga je het heel compact bij elkaar schreeuwen? Nee, het is eigenlijk wel van een langere tijd, een paar jaren eigenlijk. Het zijn gewoon dingen die ik heb meegemaakt en die heb ik verwerkt in nummers. En we hebben het steeds meer uitgebouwd tot we er echt tevreden mee waren. En dat is nu het punt voor vrijdag 29 oktober. Ja, want je hebt een mooi feestje. Ik ben vieren, want je hebt een presentatie in Greenshoorn, hè? Ja, de dag ervoor, donderdag 28 oktober in Simplon. Donderdagavond. Dus tickets zijn maar €3. Ik zou zeggen, als je zin in een feestje hebt weer, kom dan vooral. Nou ja, en roemrucht podium, hè, wat dat onbelangrijk is. Ja, het is een heerlijke sfeer en we gaan iets leuks van maken. Ja. En dan machine, of komt er nog een toerke oerheen? Of is het al nog wat vaag in verband met misschien wel een eventuele vierde golf en corona? Of hij iets concreets al betocht, want je hem de nijdwaan in? Zijn we mee bezig, dus wie weet kondigen we dat snel aan. Maar eerst een paar shows spelen en gaan we weer even om tafel zitten. Je hebt het, mooie titel. Je hebt het. Ga je hem er nog een lange nijdtocht, de titel van die EP? Een paar dagen, dus dat is niet lang. Nee, een beetje gebrainstormd. Ik kwam met een lijst aan van ongeveer 60 woorden. En toen kon de band daar
een zegje over doen. En uiteindelijk werd het je hebt het. Iedereen was het eens, dus dat was altijd fijn. Ja, ben je met dat op zich wat een democratisch bent, maar het wel alle fjouwer oké vinden? Nou, niet altijd, maar het liefst wel. Ja, De EP is hartstikke succes al 1 mei. dank je. Ontzettend tof dat je je met je fjouwer wint. Dank u wel. Jullie En, bedankt. tot de volgende keer wat mij onderlingt. Yes. De Lore, live in Noorderwien dus. Wij gaan terug bij de volgende muziekact. Ik net de minste, Berend Riemersma. Ik al een hele tijd wandelen. Hij had nog zijn hele band bij hem. En dat in verband met het nieuwe album. Time stood still for a moment. I had lost reality for a while. When I saw her standing there, the only thing I did was smile. And she danced. I forget the world around me, the way we moved. Made me dream away. Let me show you what I got in store. Let us dance. Let's dance the night away. Took on my tie so I could breathe. 'Cause you made me feel your heat. I love the way you looked at me while I held you close to me. And we danced. I forgot the world around me, the way we moved. It made me dream away. Let me show you what I got in store. Let us dance. Let's dance the night away. You make me forget the time. 'Cause you're the only star that shines. When we dance, I forget the world around me, the way we move. Makes me dream away. Let me show you what I got in store. Let us dance. Let's dance the night. When we dance, I forget the world around me, the way we move. Makes me dream away. Let me show you what I got in store. Let us dance. Let's dance the night away. Let's dance the night away. Standing by the lake, seeing how the water flows. Standing here for hours to let the time go by. You left me here with only our memories. You went away without saying a word. I'll be there for you when you need someone to hold. Still be there for you when you are lonely and cold. I'll be there for you. I'll be there for you. There was a time when I held you close to me. There was a flame that would always burn. The fire went out and it became dark inside. But I hope one day you light it
someone to hold, still be there for you. When you are lonely and cold, I'll be there for you. I'll be there for you. Since you left, I've been empty inside. I will give my life to make everything alright. I'll be there for you when you need someone to hold. Still be there for you when you are lonely and cold. I'll be there for you. I'll be there for you. I came home this morning, another busy night. I was glad to see her face again, 'cause she's always on my mind. So I locked the door and she was standing there. I stared at her for a while and then I said, come lay down beside me. Now it's time for love. You and I together, there's nothing I won't want. Where I go, where I stay, where I sing, where I play, always play my songs for you. I wanna lay down beside you tonight. All those different places, always all by you. All those different faces, make me feel alone. But when I come home and you're standing there, you take my loneliness away. And I said, Come lay down beside me. Now it's time for love. You and I together, there's nothing I want more. Where I go, where I stay, where I sing, where I play, always play my songs for you. I wanna lay down beside you tonight. Come lay down beside me. Now it's time for love. You and I together, there's nothing I want more. Where I go, where I stay, where I sing, where I play, always play my songs for you. I wanna lay down beside you tonight. Oh, tonight. Berend Riemersma en de hele band Jerry Joe te gast in Noorderwind. Had alles te krijgen met zijn nieuwe album. Ik let hem voor ik maar even zien. Wait for me. Dit weekend ook officieel de release, Berend. hè? Ja, dit weekend komt het eindelijk uit. Eindelijk. Hoe spannend wie het?
Ja, dat was spannend, maar het had al een tier worden. Voor mij wie het al oorlier spannend is, maar. Want het zou al niet eerder komen, maar het is steeds uitgesteld. En nou eindelijk is het dan eigenlijk z'n 4. Wie helemaal clear? Of wie is er nou mee ontsleutelen? Nee, hij lag al mooi in het wasjes bij me in de kast. En het zou toen, 14 november, zo'n release al liggen. Ja, toen kregen we weer een lockdown en toen hebben we zo, nou we stellen het nog uit. Het is nog een keer uitgesteld. Maar nou is hij eindelijk... Dus dat is mooi. Dan zit je met je doorzen, hè? Ja, kosten vol. Geen rondom gewoon op de rom, dat soort dingen weer. Hè? Stel de band even voor. Ja, op het toetsen Dennis Dronkers. Op een gitarist. Klaas Brandy. Ja, ik ben helemaal zenuwachtig. Drums Jan Wesseling. Bassist Romke de Jong. En natuurlijk backing vocals Lotte Broesma. Deze samenstelling, had je nou ook helemaal ingezet om dit album te maken? Of was er meer mensen bij Lutsen? Nee, op het album het alleen Lotte eigenlijk maar in. De rest hebben een andere muzikant die het inspelen hebben. Maar voor de release hebben we toen een mooie band opgesteld. En nou, hier staan we. Ja, maar ik voel me dat soort traaie drummers versleten had hier op deze plaat. Ja, klopt. Leven de oren nog een. Ze leven nog wel, ja. Ze leven nog wel. Hey, wat is het verhaal van deze plaat? Ik bedoel, het had even door voordat hij nou clear is, of tenminste uitbracht worden in. Hoe maken we de vestjes omschreeuwen? Ben dit vestjes die al lezen hier is, of speciaal voor deze plaats kreuners? Ja, nou, er waren natuurlijk al een paar singeltjes die ik toen al eens wat uitbracht heb. En ik wil heel persoonlijke nummers die ik erop zet heb, zoals The Train. Dat is eigenlijk een cover van Frans Bauer. Die geeft vaak speling. Dus dat de meeste mensen Frans Bauer. Ja, Frans Bauer. En een nummer om een eerste gitaar en zo, dat soort dingen. En het is op zich redelijk persoonlijk. Tenminste, hele persoonlijke nummers op. Ja, zo zin. Is dit toch een soort van singer-songwriter album, maar dan My Band? Mag ik het zo zeggen? Ja, ik denk het wel. Ja. Ik denk dat dat heel mooi omschreven is. Maar bist je alleen begonnen of bist je begonnen bij een band? Nou, toen in mijn jeugd, toen ik nog zo'n lied popke weer, toen ben ik begonnen met maten in een coverband, de destijds maar begon. En toen dat eigenlijk stopte, toen ben ik akoestisch verder gegaan. En toen wilde ik eigenlijk eigen nummers schreeuwen. En toen ben ik eigenlijk naar Sietse Broesma gegaan. En die heeft me er eigenlijk bij begeleid en geholpen. En dat heeft in dit resulteerd. Nou ja, maar dit album wist ik onder andere Nico Uithuizen West, hè, van de kast. Dat ben net een mensen, ben wel heel ervaren jongens die het bij belutsen had. Dus mijn opzet zin. Ja, nou ja, als je van hier komt horen natuurlijk. Ik ben toen bij Sietse begonnen en daar hebben we alle opnames die en natuurlijk. Is de lijn kwad naar Nico? Ja, uiteindelijk wel. Dus ik heb alles wel aan hem te danken, Danny. Ja, het is net zo dat ik dat nou hoor. Nee, maar ik kan me voorstellen dat ik een bewuste keuze is. Als zij van, ik zie naar een bepaalde sound. Ik wil net al te vier voort in de studio zitten. Nou, al je dat soort oerwagings, hè? Nou ja, ik ben toen eigenlijk gewoon naar hem thuis gegaan. Ik ging toen een keer bel van, nou, kan je me helpen? En mijn eigen nummers. En eigenlijk de klik weer gewoon hartstikke goed. Dus dan bloot dat ik, dat vind ik dan hartstikke mooi. Dat vind ik. Ik vind het belangrijk dat je plezier erin hebt. En dat heb ik daar heel erg. En dus dat hebben we ook eerst nooit wel. En net als mij verdijk ik de grootste droefveer is gewoon lolmaatje, hè? Lekker muziekmaatje. Ja, tuurlijk. Maar het is toch fantastisch dat we hier zijn. Mooi je nou zo nog staan en muziekmaatje. Want normaal steek ik alleen. En nee, ik me Lotte natuurlijk. En dat is echt super gezellig natuurlijk. Dat, als je een twaan bent of maar meer, dat is altijd leuker. Vind ik. CD is uit. Wait for me. We krijgen nog een paar nummers. Welke game nodig? Train to Nowhereland. Berend Riemersma. There's a train to Nowhereland on its way to the promised land. Hear the angels sing in harmony. It's like a dream where you will be. You're on your way to paradise. It's a one-way ticket ride. You will find your rest out there. Is what you're longing for. There's a train to Nowhereland. There will be a guiding hand. There's one flame that will be your warmth and light. I'm sure
this ain't the end. It hurts to say goodbye. We want to stay here by your side, but there's still 1,000 memories. But your heart is on that train. See the light that is shining far in the sky. There will be familiar faces, and that's what you're longing for. There's a train to nowhere land, on its way to the promised land. Hear the angels sing in harmony. It's like a dream where you will be. Every time she's walking by, I get this feeling deep inside. I don't know her name, but don't walk away, away. When I want to get to you, I just don't know what to do. Should I walk by or look you in the eyes? Wait for me, wait for me. I don't want to be alone. I just want you for my own. The days are long when she's not there. I see her face everywhere. Still don't know her name, but don't walk away, away. Wait for me, wait for me. I don't want to be alone. I just want you for my own. Wait for me, wait for me. I don't want to be alone. I just want you for my own. Van het album Wait For Me van Berend Riemersma en zijn band natuurlijk heerlijk om dat live hier te jaren. Maar de plaat is clear, Wait For Me. Berend, even hoe die titel, maar we daar iets achter denken, zie ik je? Nee, eigenlijk net. Nee, het is, nee, ik wie eigenlijk op zoek naar een titel en nou ja, dit vond ik dan de pakkendste eigenlijk. Maar voor de rest, het had geen verhaal of zo. Ik ken net een heel mooi romantisch verhaal op hing je van, nou, dit is hem. Voor zo'n mooie titel gewoon. En het past heel mooi bij de foto. Dat ik dacht, dit wordt hem, joh. Ja, het is een heel saai verhaal. Sorry, ik ken het mooi. Nee, dan geef ik gewoon naar de volgende vraag. Er zit een cover op van Frans Bauer. Die had hem zelf net skreun, maar hij had hem zeg maar broekt. Ja. Hoe komt het daar bij? Nou, wie eigenlijk zei, ik denk 2 jaar geleden, toen toch mijn tante en mijn bep al nooit over de crematie met mijn bep wie al 99 toen. En nou, toen vregen ze van als ik dan dat nummer woest jongen.
Nou, als ik iets net geet wan, is het op een crematie of een begrafenisjong. Dat ken ik net. En dan heb ik nog een Frans Bauer-nummer. Nou ja, dat ik. Ik dacht, dat gik ik net wan. En ik dacht, dan gik ik hem wel vertalen en naar eigen hand zetten. En toen hebben we hem opgenomen. En ik dacht, nou moet ik op het album. Dus nog stiet hij er ik nog op, dus dat vind ik wel heel mooi. Dat is wel een van de persoonlijke nummers. Maar het is net van mezelf uiteindelijk. Maar ja, dat het wel waarde. Welk nummer weer het origineel trouwens? Een trein naar niemandsland. Een trein naar niemand. Ja. Stuurt zij iets nog op naar Frans Bauer zelf? Van luisterde je er eens naar of niet? Nee, maar ik wil dat nou worden, maar ik ben benieuwd wat hij ervan vindt. Hè. Ik heb wel contact met de Uitjouwer en Saar, en die vond wel een mooie versie. En mooi ingetogen en wel heel loos. Maar ik ben wel benieuwd wat Frans er zelf van vindt. Dus ik zou zien dat ik zijn e-mailadres te pakken kan krijgen. Wat voor album is dit voor die? Hier zal even zijn, er zit een persoonlijke verhaal, best wel in de teksten. Maar ook de nummers, als je bijvoorbeeld vooral zelf skreun al, hoe is dat ompakt? Ja, alles ik eigenlijk zelf skreun. En sommigen binnen natuurlijk wel heel persoonlijk, hè, hoe mijn eerste gitaar en dat soort dingen. En sommige nummers gaan ik nog gewoon over een bepaalde fase in die leven, zeg maar. Dus die een beetje depri-nummers op, maar ik gewoon hele vrolijke liefdesnummers. Nou ja. Dus, maar ik wil gewoon, soms lust ik gewoon nummers en daar word ik dan geïnspireerd. En daar is dan nummers komen, maar dat heb ik zelf bijvoorbeeld net mooi maken of zo. Net alles heb ik zelf mooi maken. Ik ben bijvoorbeeld net alcohol, drugs en verslaafd, zeg maar, als de poor gambling man. Ik gok net, dus dat gaat net om mij. Nee. Nou ja, ik heb verbeelding wel onderzet. Ja, ik heb hier leven. Ik snap je wel. Eerste album. Ja. Hoe spannend is dat? Ja, heel spannend. Ik ben echt benieuwd hoe die opgepakt wordt. Het is een hele project, hè? Ik hoor hier een cd'tje omheen. Ja. Maar het gaat door studio's, het gaat door muzikanten, het gaat door planning, het gaat door schreeuwen. Met op een foto en dat soort dingen. Alles bij op elkaar. Op een overvol station. En dan heb ik nog wachtjematten. Ja, ik nog. Ja, er zit wel aardig wat werk in inderdaad. En, maar ik ben echt, ik ben hartstikke blij dat het nou eindelijk, het meeste nooit kennen jaren. Want ja, ik hier het al hier in de kast lezen, dus ik heb het zelf wel af en toe wel eens opzetten. Maar ik denk van ja, hij moet eruit. Ja. Gefeliciteerd. Dankjewel. Eerste album, prachtig mooi. Hij shot er net alleen een mooi uit qua opmaak, mooie zwart-wit foto, maar de muziek erop is echt fantastisch. Tolve, mooie nummers van Bernd Riemersma en de band en al je muzikanten erbij. Wait for me. Dankjewel en ik gewoon de muzikanten om hier te komen. Ja, dankjewel. Bernd Riemersma dus. En van Berend geven naar een duo. Ella and Her Man. En die gaan net alleen maar een cd maken, maar ook een hele muziekvoorstelling. Maar een heel verhaal. Het gaat door het pianohuis. Stel mij, struinen trouw de velden, deze zon trouw de klei. Kom geest mij samen ergens heen, de wind trouw die neer al in arena. Kom maar mooi, alles achterlitten, lid die geen blauw net steen. Knim die mooi, naar de vierste vierte, dreun op een ween viel de kracht. Keer terug, blijf net steen, het leven keert. Jede voels jongen is vers, is lied is stem. Laat dus dreamen. Was toch mooi, struinen door de velden, lezen zon door de klei. Kom kiest mooi, samen ergens heen. De wind trok die neer al in herinneren. Kom maar mooi, alles achterlitten, lid die geen bleef net steen. Neem die mooi, naar de vierste vierte, de wist wat is binnen, veel de kracht. Veel de kracht van de zinnen, door bestij je eigen kind. Chauffeur uit, om die hinnen. We hebben alle tijd. Het keert terug, blijf net stil. Het leven keert. Jede voels jongen is vers. Dus lief.
zand schuurt langs de wangen. Wind huilt om haar heen. Alles waait weg of wordt bedolven schuim. Spat van de golven. Onstuimig wild brult de zee. Rollend en kolkend tot aan de horizonneschijn. Het licht, het geeft je warmte, maar het gaat voorbij. Keer het tij, keer het tij. Storm voelt in gedachten. Bang, bang als een kind. Beelden en woorden die reden verstoorden. Voelt zich nergens geborgen. Niets dat uit liefde bindt. Verlangend en smachtend, bang en afwachtend. Maneschijn, het licht, het laat je dromen. Weer een dag voorbij. Keer het tij, keer het tij. Laat het zijn, zo licht. Er komt een tijd. Keer het tij, keer het tij. Herman Woltman en Ella de Jong. Maar ze beiden vormen ze het duo Ella and Her Man. Pianohuis of pianohoes, misschien Fries in ieder geval. Gerazen ze de hele provincie terug. Ik begin met jou, Herman. Wat is het eigenlijk voor voorstelling? Want het is echt wel een soort van muzikale, maar ook theatrale voorstelling worden, hè? Ja, we zijn uitgegaan van het verhaal van een kind dat onder de piano opgroeit. En daar hebben we teksten en muziek op gebaseerd. We zijn nummers die we geschreven hebben speciaal voor de voorstelling en nummers die in het verleden ingepast zijn. Waar vind je hem twaan ziet onder de piano? Nou, ik zat onder de piano en Ella zat, hoe zeg je dat, voor de piano, altijd te spelen, zodat ze klein was. Maar ja, ik ben schuldig aan dat ik eronder zat, ja.
Wie dat ook de aanleiding om zeg maar, om deze vaststelling te schreeuwen? Ja, het komt. Het liedje Pianohuis bestond al. Dat had ik destijds in de groep Soldaten geschreven. Maar toen op een gegeven moment dat onderwerp aan de orde kwam van hoe bijzonder het is dat je als kind opgroeit en daar allerlei ervaringen mee hebt. En dat deelde ik ook met Ella. Die heeft ook altijd heel veel connectie met piano gehad. Vonden we het een mooi onderwerp. En vooral omdat het is een heel mooi beeld. Hè? Als je kind een soort veiligheid hebt. En ja, je weet zelf hoe het gaat in deze wereld. Op een gegeven moment verdwijnt die veiligheid. En daar gaat het stuk ook over. Dus wat gebeurt er allemaal met het opgroeien en uiteindelijk hoe kijk je terug op je jeugd. Dus dat is echt maar waar het stuk over gaat. Ja. Ella, maar horen we naast ook een hele muzikale jeugd hoorn. Ja, ontzettend muzikaal. Mijn beide ouders speelden muziek, spelen nog steeds muziek. Gitaar, piano, dat klonk ook altijd in huis. En mijn vader is zelfs professioneel muzikant geweest met schoolvoorstellingen. Nou, en dat vond ik zo interessant. En zij hebben mij daarin altijd gesteund. Ook om dat te exploreren. Probeer het maar. En gelukkig niet een opvoeding gehad van nou, leer maar een vak. Nee, ik mocht ook dit vak proberen en kijken waar het me zou brengen. Maar als er twee mensen die je zo dierbaar zijn, zo achter je staan, dat doet iets. Ja. Dus die is hier letter in een televisiestudio op een hele mooie noemers te doen. Tegen Herman ben ik heel blij mee. Wanneer kwam deze bugel in die leven? Dat is wel een goed verhaal. Ik ben begonnen bij een brassband. Daar heb ik mijn opleiding gehad. En dat was op Cornet toen ter tijd. En toen zag ik iemand de bugel spelen. Maar in een brassband heb je maar 1 iemand die bugel speelt. Dus dat was een gewild plekje. Maar Knokken. dat was knokken, ja. Dus ik heb wel examen gedaan op bugel. En dat ging ook extra goed. Beter dan bij Cornet. Maar ik kwam niet verder in de band. Dus toen dacht ik ben weer teruggegaan naar Cornet. Daarna overgestapt op trompet toen ik 18 was. En nu is hij weer terug in mijn leven. Nou, een grote liefde nu hoor. Schets even de vaststelling Pianohuis. Wat kennen mensen die daarheen verwacht je eigenlijk? Ja, de mensen die ons een beetje kennen, die weten wat voor soort muziek we maken. En met verve en met liefde willen we dat ook heel graag brengen. Maar wij wilden heel graag een rode draad. En dat is het verhaal geworden van het kleine meisje Lena onder de piano. Dat in veiligheid opgroeit. Misschien herkenbaar voor heel veel mensen. En op een gegeven moment in de puberteit een soort losraakt van de liefde. En nog wel liefde vindt in de muziek. Maar misschien niet de echte liefde die ze zou willen. Dus het wordt wat een vreemde plek voor haar. Symbolisch, maar ook letterlijk. En wat Herman net ook zei, is dat we heel graag met de mensen ook een stapje verder willen zetten naar een stukje relativering aan het eind. Van, oh wacht even, misschien zit het wel zo, of misschien is dit wel. Waarom dat zo... Waarom dat zo... Je staat alles verklappen. Nee, ik hoor het. Maar je probeert mensen wat te prikkelen dus. Ontzettend, absoluut. En ik zou het heel fijn vinden als mensen dat met ons willen delen. Dat is een heel bijzonder verhaal geworden voor onszelf ook. En we hebben ook zin om het te brengen, absoluut. Veloski doet ik mij op de cd in ieder geval. Ik get net mij on tour, om het zo maar zo te drukken. Hoe ben je hem bijhakken? Ja, Vee ken ik al van een eerder project waar ze op mee heeft gespeeld. En ze was eigenlijk heel enthousiast meteen toen ik het liedje liet horen. En ze maakt hele sprookjesachtige klanken. Ik weet niet of iedereen haar kent, maar ze speelt bijvoorbeeld op een zingende zaag, autoharp. Hoe is zo'n ding? Ik zou zeggen tiramisu, maar dat is iets anders. Theremin heet dat ding, geloof ik. Dat je met handen iets geluid maakt. Ja, en dat past gewoon heel goed bij die sprookjesachtige muziek van dat meisje. Hè? Dus dat pianohuis ook beleefd als een soort sprookje. En, dus het matchte heel erg. En ja, we gaan ook binnenkort ook weer vaak optreden met Vee. Dus dat is ook wel leuk. Dus de toekomst is alleen maar rooskleurig voor ons. Ja. Ella en Herman, in de provincie in. Sjog even op een site waar, want het is een behoorlijke lange speellist worden intussen. Maar natuurlijk Pianohuis. Welk doen we nu nog doen? We doen nog Pianohuis. En dit weer alvast Noorderwien Live. Bedankt voor het zien en het hartje natuurlijk. En na weken ben we er weer. En nog een keer Ella en Herman. Pennenstreepjes op de post. Verre vlekken zijn gemorst. En de plinten
Laat het golven, laat het golven. Alle beelden hebben klasse. Zie de zon in een gezicht. Van de tijd die vrolijk was, liegen kleuren door het licht. Verknipte foto's in een kist liggen op de boekenplank. Slechts geluid kan me bekoren door oprechtheid van de klank. Pianohuis, waar de klank mijn voeding was. Breng me thuis, laat het golven. Laat het golven elke dag. Pianohuis. Laat me voelen hoe het was. Breng me thuis. Net als vroeger. Net als vroeger. Groen.